nadrukkelijk in dat dat dus aanvaard is. En dat het zou aangepast worden. Dat gaan we opzoeken. Als ik het gevonden heb, zal ik het geven, maar ik moet wel eens nakijken. Misschien heb je het zelf bij de hand. Ik het nakijken en met volgende goedkeuring een verslag laten aanpassen. Ja, dat is niet ernstig, hè, Schepen? Dat is niet ernstig, hè? Nee, ik weet heel goed wat ik gezegd heb. Ja, maar Ik maak voortgaan op een verslag en ik weet ook wat ik gezegd heb, hè? en er zullen, Geen goedgekeurd verslag. wij waren daar niet met twee, geen goedkeurd verslag, maar het wordt hier wel rondgestuurd. En bovendien, als daar is, dat was een wettelijke weergave van wat daar toen besproken is geweest. Ik zie nog Ik heb niet. collega's zo gezegd dat ik de opmerking zou meenemen. Meer niet. Er wordt dus weer gezegd dan mee. Ik hoop dat ik u recepts vind, ik zal het u zelfs laten lezen. Maar ik zie wel dat er nog collega's rond de tafel zijn die mij daarin gelijk geven. En ik vind dat je dus op die manier, als je op die manier gaat, Van dat dan even te laten gaan de volgende keer, dan zijn we niet goed bezig. want dan doe je niet aan besluitvorming in een commissie. Dan komen we er eigenlijk allemaal een beetje naar papegaai zitten, we komen onze nummer doen en het is afgelopen. Maar dat is blijkbaar wat jullie het liefst in hebben.